Ik verklaar officieel voor geopend. Serious Live Eindhoven 2011. Een groot feest. Met extra sponsorgelden en wat snijwerk in de salarissen van de organisatie kan Serieus Live toch doorgaan. De opvolger van het glazen huis dat vorig jaar in Eindhoven op de markt stond. De organisatie kampte met een groot gat in de begroting, waardoor de inkomsten in eerste instantie eerst naar de organisatie zouden gaan om de productiekosten te dekken en pas daarna naar het goede doel. Voor het weekend werd bekend dat het gat is gedicht en tenminste 75% van de totale opbrengst naar het Rode Kruis gaat. Zondagavond werd het evenement officieel geopend. Het podium en het glazen huisje op de markt in Eindhoven staan komende week in het teken van optredens en het inzamelen van geld.